Dit is een videoproductie van de lokale omroep Mil. We zijn hier bij Brasserie Den Buurman. Hij is gisteren 6 september jongstleden geopend. En we gaan zo meteen George Dollevoet interviewen, de eigenaar van Den Buurman. En hij gaat ons vertellen over zijn toekomstplannen en hoe hij op het idee kwam om Den Buurman op te richten. Nou George, als eerst natuurlijk gefeliciteerd met Den Buurman. Wat waren de reacties gisteren bij de opening? Ik heb heel veel leuke, positieve en heel veel reacties gekregen natuurlijk van iedereen die er binnenkwam. Het was mooi druk. Het zat mooi vol de hele dag met de lunch en 's avonds nog tijdens de borrel. Heel veel leuke reacties. Mensen die echt zoiets hadden van leuk, ik kan weer ergens een bak koffie gaan doen. Weer iets nieuws op een mooie locatie. Mooi verbouwd. Veel ramen erin, veel licht. En weer een plek waar we lekker kunnen gaan borrelen, lunchen en een avondmaaltijd dat eventueel kunnen nuttigen in het weekend. Ja, maar dachten mensen ook niet, waar begin je aan, omdat er al zoveel plekken zijn? Ja, dat dacht ik zelf ook op een gegeven moment. Nee, het is eigenlijk allemaal een beetje begonnen in februari. Toen de pand was overgekocht door een investeerder vorig jaar, eind volgend jaar. En die had het idee om hier dus horeca in te gaan beginnen. En in het andere gedeelte een winkelpand. Nou, toen via is het eigenlijk bij mij terechtgekomen van, goh, Sjors, is er niks voor jou om dat daar te gaan doen? En in het begin dacht ik inderdaad ook van, ja, nog een horeca gelegenheid in Mil erbij. En het is best wel een risico natuurlijk. Maar uiteindelijk gaandeweg kreeg ik steeds meer het idee van, ik heb er een goed gevoel bij. En het kan er iets van maken waar Mil denk ik wel behoefte aan heeft. En toen gaandeweg word je steeds enthousiaster. En nou, uiteindelijk staan we hier en ben ik best wel trots op hoe dat er nou uitziet. Dus eigenlijk een jaar geleden had je niet kunnen verwachten dat je nu hier zou staan eigenlijk? Nee. Nee. En wat verwacht je dan voor de toekomst? Hoe zie je jezelf over een jaar of over 2 jaar? Nou, als ik heel eerlijk ben, ik heb geen idee. Ik ben gaan lopen en ik heb zelf een beetje een idee hoe dat het gaat lopen. Maar of dat er nou klopt en hoe dat uiteindelijk... Ik ga over een paar maanden kijken van, goh, wat is er nou allemaal gebeurd? Waar is behoefte aan vanuit de gasten die bij mij komen? Kan ik daar nog extra op investeren? Of dat sommige dingen juist helemaal geen behoefte aan is? Ja. Nou, en aan de hand daarvan, dus eigenlijk de hand van de reacties, wil ik de koers gaan bepalen voor de komende jaren, zeg maar. Er zitten hier natuurlijk voor het Grand Café heeft net een nieuwe eigenaars gekregen. Is er ook een strijd onderling of wensen je nog wel netjes succes? Ja, hoe gaat dat? Nee, dat is zeker. Het gaat hartstikke goed samen. En op de opening was Herman er ook bij. Bijvoorbeeld alle horecaondernemers waren erbij. Dus het was gezellig. Nee, net als met de kermis, met de carnaval. Onderling gaat het allemaal hartstikke goed samen. En we gunnen elkaar het beste. En we hebben allemaal het liefste dat we zoveel mogelijk goedlopende horecazaken in Mil zijn. Dus het stimuleert elkaar alleen maar. En wat voor doelgroep wil je hier naartoe trekken? Heb je daar een idee van? Heb je een bepaalde mensen die je hier naartoe wil trekken? Mensen die houden van gezelligheid. Dat is eigenlijk het iedereen. Dus het maakt niet uit of dat je jong, oud. Het maakt eigenlijk helemaal niet uit wie je bent. Ik vond gisteravond wel een leuk voorbeeld dat er gewoon van senioren, oudere mensen die slecht op de been waren, die hier gewoon een kop koffie kwamen drinken, tot de echte jeugd die hier echt aan het borrelen waren en de bitterballen en een bier vlogen over de tafel, zeg maar. Dus ik vind het wel heel leuk dat op één locatie veel mensen van allerlei verschillende doelgroepen en verschillende behoeftes bij elkaar kunnen zijn. Echt een Milse gezelligheid, zeg maar. Ja, dat is dan ook een beetje het doel voor de brasserie. Ja. Nou, ik wens je onwijs veel succes. Ik hoop dat het allemaal goed gaat komen. Dankjewel.